En Mariet, jij hoort 0%? 0%, ja. Dus je hoort jezelf ook niet, want je bent wel goed te verstaan. Mezelf ook niet. En dus soms ga ik ook hard praten, ik weet het niet. Mensen zeggen, maar weet je niet, kan je dat niet voelen? Ik zeg, maar nee, dat kan je echt niet voelen. Nee. Welke aanpassingen heb je op je telefoon gedaan om apps goed voor jou te laten werken? Dus welke toegankelijkheidsinstellingen gebruik je precies? Nou, op de iPhone is er nog steeds niet echt heel veel te doen voor als je helemaal doof bent. Wat ik wel heb gedaan is, er is een alarm, kan je instellen en ik gebruik ze vaak, weet je. Dan heb je dit en dat, dus ik gebruik de alarms over de dag heen. Alleen is het heel stil en het vibreert niet echt hard. Nee. Dus ik miste ze vaak, maar in de accessibility toegankelijkheidssettings kan je dus instellen dat het lampje gaat flashen. En het is een heel sterke flash en ik schrik elke keer ervan, maar ik schrik liever dan dat ik mijn alarm mis. Dus dat heb ik nu ingesteld hierop. Dus als het alarm gaat, dan begint echt een hele felle lichtflits. Dus ik mis mijn alarm nooit. iPhone heeft ook zo'n ding dat een luisterende oor. Dus als er een autodeur slaat, als er alarm en je kan kiezen welke geluiden je gewaarschuwd wilt worden. En dat had ik eerst aanstaan. Maar hij is heel goed. Dus ik krijg de hele tijd een waarschuwing. En dat is ook niet fijn. Dus het hangt af van wat de tolerantie is en hoeveel je wilt weten. En ik woon in de stad, in het midden van de stad. Dus er is altijd wel een ambulance of en als ze die dingen aanzetten, dan krijg je de hele tijd een berichtje van. En die berichtje kwam ook met het lampje. Dus ik moest kiezen. Dus ik heb dat uitgezet. En je kan ook aanzetten dat er als er captions zijn, dat heeft het toont. Maar dat heb ik nog niet gezien. Want zoals je vertelde, Apple doet dat niet. Hè? Je zou verwachten dat je dan de podcast bijvoorbeeld een andere titel laat zien als je het in de instelling zet. Ja. Dus ik hoop dat ze meer gaan focussen voor doven. Want voor mensen die blind en slechtziend zijn, is er heel veel instellingen op de iPhone. Maar het belangrijkste voor doven, dus die live transcribe, die heeft Apple dus niet. Nee. En ja. En Google heeft dat wel dus, met live transcribe, dat je dat aanzet. Alleen, het is een mysterie met welke telefoons, met welke Android-versie het wel of niet werkt. En dan heeft het voor mij geen zin. En de updates houden op, na 2 grote updates. En dan ben je verplicht als stellen van het hele gave toegankelijkheid ding in de 3e update, maar jouw telefoon krijgt dat niet. Dan moet je alleen voor dat een nieuwe telefoon gaan aanschaffen. Dus wat betreft keuze voor dove mensen, of voor mij als doofpersoon persoonlijk, want iedereen heeft doofpersoons anders in hun voorkeur. Ja, dan kies ik dan voor de iPhone. Maar het is kleiner in de hand en er komen veel meer updates, dus ik weet dat ik de komende 5 jaar een nieuwe telefoon moet kopen, mag er een nieuwe update komen. Ja. En nog even op de vergelijking met blinden terugkomen en de vraag die Mara eerder stelde. Jij kunt, zeg maar, blinden kunnen eigenlijk, zeg maar, die gebruiken de telefoon eigenlijk voor alles, om überhaupt zich door de wereld te bewegen. Is dat bij jou ook in zulke strenge mate zo? Ik heb in verband met mijn toegankelijkheidsactivisme heb ik blinden hun telefoons in gebruiken en ik wil zeggen dat ja, wat is het goed woord in het Nederlands, weet je, ik bewonder hoe goed ze dat doen, hè. En dat gewoon dat totaal met de telefoon en de telefoon vertelt hen waar ze moeten en alles. En in zekere mate ben ik dat ook afhankelijk van. Want stel ik moet met iemand en vraag mensen, van typ dat even voor me. De meeste mensen doen dat gewoon op hun eigen telefoon. Als ik met vreemden aan het praten ben, typ dat even. Maar voor mij is dat heel belangrijk, want als ik op de treinstation ben, heb ik niks aan de intercom. Dan ben ik heel afhankelijk van de NS-app. Als ik zeg tegen iemand, stuur me een mail en bel me niet. Nou ja, iedereen is afhankelijk van de telefoon voor bellen, maar ja, je raakt een soort afhankelijk van je telefoon. Want dit is de manier waarop je mensen benadert en mee communiceert. Ja. En dus ja, ik heb Google Maps.
En de meeste mensen, stel je hebt geen Google Maps en je vraagt iemand de weg, dan kun je dat gewoon horen van, hey, hoe kom ik even daar? En dan zegt een vreemde dat tegen ja, dan ga je links, dan ga je rechts, dan ga je daar. Ik kan dat niet doen. En Google Maps is daarom heel belangrijk voor me, want ik kan niet even de weg vragen als een doof persoon. Ja. Dus ja, voor mij is de telefoon echt. En mocht ik mijn telefoon vergeten en ik ben al de deur uit, dan ga ik terug naar huis en mijn telefoon halen, ja. Ja, dus ik denk natuurlijk niet zoveel als een blind persoon. Maar ja, ik kan niet de deur uit zonder mijn telefoon, nee.